serieus aan ik nog? Ik hoop het. Kerst hem net even appen dan of zo? Nou, wist het. Deze ik zo. Ik krijg rekening van hem. Hij komt erom. Hij is wel heel snel. Jongen, nou. Hey. Wat zal dat? Ja, wat wil dat? Wij zullen even het nust van de rijpmosk opzieken. Moet er even zitten. Hey Sylvia. Ik wil wel even met de rijden niet, hè. Maar is mijn bliende mos, ik wil even zien. Jongen, Pline Mosk. Pline Moskje. Hé, maar dat praat. Nou haast ik net hoor zo, jongen. Het is misschien een beetje jaloers op Tobias. Jaloers? Oh, daar heb je. Oh, mij wat vrede erop. Hey Sylvia. Denk erom, hè. Het prikt en stekt er aan alle kanten. Ze is net dat ik die net was kan rijden. Jongen, misschien willen wij wel even een kwartiertje zonder dat domme gelul van die, hè? Hé, drink door die pilsje nou maar even op. Wij rijden dus wel. Zal wij maar gaan? We gaan naar de Kate. Wat is dan een slappe hoer, hè, die Jan Hendrik? Altijd zijn grote bek hier. Het mutte van zijn heid, hè. Die moest ik altijd van zijn grote bek, hè. Kerst toen hij dan? Jan Hendrik zijn heid. Nou ja, kennen. Goed 40 jaar geleden, hè, toen woe hij deze kracher van mijn oerpaak hoekeep, hè, onder een grut bungalowpark van te meidsen, mijn grote villa zo ontwetter. In lang waar wie er destijds ik zo'n figuur, Sorab. Daar willen we zich al praten over Sorabië. Jo, ik zag hem hier nog aankomen, hè. Er kwam er hier met zijn dure speedboot, strak in het maatpak kwam hij hier aanzetten. Gledde verhaal. Els niet in die Lodus zijn verhaal. Hij zou wel even vertellen wat hier gebeuren moest. Ja, en hij kwam ik net alleen nog. Nee, van de andere kant, daar kwam zijn secretaresse. Nou, dat zag er goed uit vanzelfs. Dus die kerel die zag er net meer zo scherp. De keer zelfs verhaal omdat ze hier vast ziet met haar hakjes in zijn herde. En daar zitten de hippies. Die zitten hier al te blowen en te drinken. Er wie zelfs een bij die krijgt zo great hier als mij nu, net. Maar die hippies die hingen wel terug, hè, dat die plan van die Nijdam dat net goed is voor dit gebied. Jappie de ijzieker, die ziet er ik altijd. Of tenminste, die had hier een keer zitten en ik is zelfs verhaal dat hij hier zijn eerste jointje smoked had, dan hij is die helemaal mis met hem gaan. Maar ik zag hem hier nog zo steen, hè, die Nijdam. Maar hoe wist u dit al again? Het wie 4 frustreerd? Ja, dat weet ik net eigenlijk. Ach, dat zit wel van... dat heb ik vast van mijn heid of van mijn paakje of zo. Maar soms heb ik het gevoel of ik er zelfs bij wist. Nu, hè? Hij staat dat net. Nee, daar heb ik geen les van. Oh. Misschien hast u wel een patiëfte. Misschien ben ik daarom als een gek op die. Alleen nog maar daarom. Alleen nog maar omdat ik een aardige jongen ben. Hey, net om mijn goddelijke lichaam. Vanzelf zo, jonkje. Ik ben gek op die. Dat stoot gewoon helemaal best van mij. En ik hou van een beetje apart. Nou, nog niet. Niet? Oh, wat steekt mij je dan in de kont? Nou, littertje. Heerken. Om mijn bloed. Wist wat? Ik zie je het boeterblad. Ik kan dood daar al vast maar even lezen. Dat helpt. Het boeterblad. Maakt je dat even wierd?
En dan lees ik dat op de woen, hè. Zo, dan doe ik mijn handen er even op. Het helpt. De binnen loopt vet. Het helpt echt. Ja, wis. Ja, wis helpt het. Toch wel handig, hè, zo'n aparten hier als vrijer. Doe beskrek als een glaasje vellen. Een beetje vreemd, maar wel lekker. Maar nou even wat oors. Waar is door die nieuws niet scratch als zeer onder? Ik bedoel, dat moet wel iets heel scherps wist wezen, dacht ik. Dat moet Jessa iets lezen, denk ik. Dus even een sjen. Moest er een sjen? Je wonder dat je die serie in hebt. Het liep het wel een oude speerpunt of zo wat. Hé, er stiet wat op. Ja, Kun je het net lezen, dan? nee. Auw! Wat dorst? Ja, dat ding is hier, man. Hiet? Ja, er staan wel tekens op, ja. Kent ik net lezen, maar ik wil het wel graag weten. Wist wat? Ik ging door's maar weer vers naar de Kate, hè? Dan kom ik dadelijk. Ik zet u het ziekje, oké? Als het net beter wordt, dan hier we beter bij de zeewen je bloeien kent. Weer heel dan in de klotzakken. En dan vangen ze hier ook haast neer. Zou je nou weer neer te vangen wezen?
Als zo'n die molieven is zo sluw wezen dat ze gewoon niet vangen kunnen. Ze lezen de helft van de tijd op haar luie huid in de zinnen. Ja, te bekomen van het werk. Wat nog die werk. Ze sparen de kracht en het nachtwerk in de hut. Dit is net volle kracht vernedig. Dat ziet er goed uit. Maar hij nog zelfs wel wat. Hoe bedoeld? Nou, dat visje komt mij dan, maar dan ga je hem niet. Dit visje, dat verreten we zelfs op. En ziet je nou maar een mieltje bij je kwam. Doe luister hier daar maar wat in die hutten. Ik zorg je ervoor dat de goede goden je bescherm je. En dat de lelijke goden je net komen. Dat kan Els niet meer zitten. En maar die preuvelementen zo'n de lelijke goden schrikken matten. Stil je. Aans met jong te draaien. Straveers. Dan was mijn stukje vis wel ha. Dan was de lessen voor zorgen dat is liet jonkje weer beter redden is. Toen is erbij wist en er is samen weer beter. Het is een wonder. Vrouwje, hij kan al wat. Maar help van de goede goden kan ik een protte van je doen. Maar dan moet er wel goed om je tacht worden. De man! De man! Trek! Wat hij hem? Een hert! Een liet stukje. Een haske! Ik ben er niks. Kijk de banden hier. Een wild zwijn. Snoep. Doe hem erop. En de ben dan. Nou, dat milzwaai. Doe ze maar bij. Zinnen wat wil je nou? Zinnen En wij hier. wat wil je? Hier. Dat ben je met de honger in de hals op een. Ja, niks aan de hand. Dan ben je nog naar de zee. Als je het niet bent, jongen. Hey, hoe jong net mijn honger in de hut. En die is zeker net minder bij de zee. En hier is landsevolle volk net. Dus, ik ben de fretters. Wij gaan nog een hert, jongen. Maar die is schutten. En hoe een weekend net die haai. Waarom bekennen maar het nieuwe materiaal? Nou, vrolijk. Maak ze maar even taap. Maar wij hebben ik wel honger. Dat is nou het werkje. En man. Ja, wij zijn een duil. Zo is dat. Ja, want dat zou de jood we nog net van komen deze ding. Nee. Dood denkt zeker dat het dus aan met de Becky wine komt, hè? Bereden dat spel. Ah man, Jim had een goeie idee, hoor zo ook wel. Ja, traveers. Dan hast u nou een goed plakje bracht hier in de rietkraag. Het voldoet is hier goed. Had het nog maar net zo druk wordt als destijds bij de zee. Nou, als er meer hetzelfde pater in als wij. Je weet net hoe dat komt. Oh, als het zo terug is, weet het jullie het er ook eens bij de zee. Hoe bedoel? Wat zo? Daar halen we eerst al. Dat lijkt het wel een jong kerel. Alle hele geworden op een stokje. Dat zult er gewoon doen. Poeh. Als het zo een shit met vet nou Hey, hier. ho! Net dadelijk weer sterker. Dat kan later nog wel. Waar wie komt er nog met
het eerst maar eens jaren wat er wil. Vreemdeling, wat brengt hij dat deze kragen? Ik zie je schoolplak voor de nacht. Ik ben even verderop mogen aankomen. Uw spoot is in de storm omslaan. En oor. De oren ben alle gedeerd. Allemaal dicht. Ik kom me nog best door onder een stuk hout. Ik ga geen kwijt zijn. Wat zeg je? Kan hij bloeien? Vrede gewoon, man. Goed, dat doe ik. Dan ben we er wist van dat we de goede dingen doen. Vreemdeling, wij zullen de gewoon vragen wat zij erover denken. Dat is een goeie. Die horen we erin. Jongeman, ik maak je hier een cirkel. En ik deel hem in jouw pad. Eén pad voor Wodan, één pad voor Donar, één pad voor de Senne en één pad voor Freya. Ik gooi een half in de cirkel. Komt het grootste pad op Senne of Freya, dan mag je bloeien. Maar komt het grootste pad op Wodan of Donar, dan maak je er gewoon duidelijk dat we die hier in deze kragen net broken kennen. Eindelijk! Eindelijk! Dit. Vol te kale kip! Vol te kale kip. Kip. Vol te kale mosterdmalen! Vol te kale mosterdmalen. Malen. Eindelijk! Ik zal die vertellen wat de gewoon besloten hebben. Wacht eens even. Ierstien leidt in het pad van Donar. En de oren binnenvallen in Senne en Freya. Bij Donar. Zo duidelijk heb ik gewoon net vaak geweest. En de stenen vertellen me nog meer, maar dat zeg ik die eerste wel. Je kunt vandaag blijven. Toevallig hebben we zoveel eten bij ons dat er zo verdijk nog wat doorblijven. Toevallig? Dat is net toevallig. Dat komt omdat wij van die christelijke jaren binnen. En nergens bang voor. Het is vannacht wel in mijn hut te sliepen. Ik ben maar alleenig. De oren had hok voor bij. En als we neer dan die hek is erop, de andere ja. De stenen, zeggen ze me, dat in deze dagen een goede dier van was. En dat is niet leefde, je vrienden zegt. Als dat van wie wel bloest. Ben, stel die En dan, hier, kom maar. En je bloemen, als je de fret naar wil. En waar is Sonia? Ik weet net, wie in de hut blauw. Ik weet net wat er maar is. In de hutte? Ja. In de hutte? Wat ben je voor vlucht? Laat maar al leren. Je bloemen. Nee, je bloemen. We zijn die klauwen van de bijna bloemen testen de boot moet brengen. Let me los. Let mij gaan. Sonia, Pieter, hier komen. Ik weet net, Straverus. Ze zei geen wat. En ik heb haar nog deze reis verkocht. Ze dwaalt er weer van het zwit. Kerst hoor eens naar Hesjen. Breng haar je maar heen, zwarte. En doe daar even een bos kruidel, dan kan ze daarop lezen.
Ga daar maar op, zwarte. En nu ga je mal again naar je hutten. Want ik moet er eerst een rond te halen om de vanske weer beter te maken. Je doet zo lang maar in mijn hutten, dan kan ik niet gewoon gaan. Daar zit de duivel. Aan de kant door, let mij erbij. Doe kerst het ik, doe sjost het ik. Ik weet wat de penis zit, maar ik ken haar net beter, maatje. Dat skil ik die leren. Ik ga van blijden een drankje bakken. Dat moet ze opdrinken en dan is het de sambal weg. Zo, ik ga helemaal van in de molen. Denk erom dat ze er net is voor. Homa, zak in het wel. Nu moet het even zijn tijd hebben. Wat dienen jou nou? Deze speerpunt had genezende krachten. Ik gebruik hem altijd naast mijn medicijn. En ik ben er wel wist van dat me dan jeder weer beter is. Hij is maken van ijzer wat hierin om jou in vong wordt. Zo, pak hem maar eens aan. Hij viel het warm aan. Nou weet ik het zeker. Wat weet je zeker? Dat is toch dezelfde jefte heeft als mij. Elk die dat net heeft, liet deze speerpunt dadelijk naar vallen, want ze branden hun eraan. Wij net. Er staan tekens op. Wat bestuurt die? Dat is een heilige spreuk. En het komt hier op del. Broek nooit meer als nodig best. Bij alles was dorst, jongen. Moest erom denken dat de reden was, maar wat er in de wereld om die hinnen te vinden is. Dat levert de gevaren, maar ik de oplossing. De schip is te kwaal, maar ik het medicijn. Als je net meer broeken dan je nodig bent, is er voor elk genoeg. Waar ben ik? Waar bist du? Stil maar, Franke. Je had die man wel lekker del. Je bent ziek wist, maar deze jong kerel hier had er mij voor zorgen dat je morgen weer heel door zoen wist. Maar waar bist du? Ik ben Tobias. Ik maak een paar nachten bij een wenje. Tobias. Rekken je er maar op dat het meer als een paar nachten worden. Deze stam het verlet vandaag, jongen. Ik ben een oude man. En als ik trouwens net meer ben, maar Tommy word ik je roer nemen. Je hast deze jefte en dan moest hem ik broeken. Ik zal de oren erop en had hem voorstellen dat je een van u was. Zo'n heel leven. Hoe is het nou met hij? Ja, ik viel me goed, hè? Die naaien! De reden! Hij hier naar me krijgt! Wat laat me in deze zien! Opdoen met jou! Ik sla die neer! Hij had mijn klik beter maken. Doe
Hoe zou het toch nog je beter, meidje? Dat kan alleen een strafeers. En dat is het, zo zwarte. Tobias, jij kom je precies aanwijzen wat Sonja haar penis hier. En toen had er haar een drankje van mij, jong. En ik heb haar even behandeld met mijn wonderspeer. Tobias heeft hetzelfde jeft als mij. Dan mag je hem wel dankbaar wezen. Was dat zo bedoeld? Dan moeten we Tobias maar opnemen. In onze bloedbaan. Oh, het lijkt me een goed ding. Lise, zit er nou jet water in je chattel? Vanzelf, straferes. Du wist toch dat ik altijd jetwetter in de chattel had? Maar daar is alles jet, de hele dag! Ah, nou, die stil, zwarte. Wat wist je daar nou van? Ging het hier? Begin aan bier. Ja, eerst zullen we Tobias aan u verbinden tot de bloedbaan. Ja. Oze, wieze, woze! Oze, wieze, woze! Wieze, walla, kristalla! Wieze, walla, kristalla! Christoze, wieze, woze! Christoze, wieze, woze! Wieze, wies, wies, wies! Wieze, wies, Oze, wieze, woze, wieze, walla, kristalla! Tobias is nou hier van ons. Zat ik niet correct als hij, had Tobias dezelfde geheft als mij. De komende tijd zal ik hem alles leren voor het meisje van de goede zalfjes en drankjes. Om Els je zoon te houden als de meisje. Ik ben een oude man. En als ik trouwens net meer ben, neemt Tobias mijn plakje in. Osto dat tenminste was, Tobias. Als je mij dat betrouwers, dan zoek ik dat graag leren willen. Maar je hinterhoe dat ik mijn leven die ik vind zo, die kans wil ik net missen. En ik had het gevoel dat het dan net lang muziekje hoort. Dan is nou heeg tijd voor bier. Ja. Kom uit de hutte. Ja, ik heb wat bier. Nou, jij is er nou al heel daarbij, Tobias, jongen. En als die zo net Sonja loeren zeg, vies toch dat ik heel nog een slim loop. Hoe saas, Sonja? Nou ja, het lijkt het mij wel goed aan, maar zoen je mij nou alles uitlezen willen hoe die zalfjes en die drankjes die ik broeken moet? Dat zeg ik niet aan. En ik zal die ik leren, dit is speerpunt goed te broeken. En ik zal die nog wat leren. Dat kan die, als het eens een keer knipt, goed van pas komen. Hoe bedoel je ook? Nou, je erop in het kragen, dat het te zompig is voor u om te libjen, lib je de moeras draak. En als ik mijn speerpunt omheen toch, dan komen ze op me aan. En dan kan men naar beneden, dan naai de hut weer uit naar haar eigen sompen. Was dat ik leren? Fretten ze mij net op dan? Oh nee jongen, het zijn planteters. Maar ze zullen wel vreten en verschoren uit. En ze maakt je een bulten kabaal, en spaar je vuur en reek. Let maar eens op. Nou, wat zei je ervan? Is het net geweldig? Ik ben er bij tafel achtergekomen dat ze op mij reageren. Ik dacht je het bij de magische gesten die Doe en ik mij kregen hadden. Ik ga zo alles inzetten door de peer heel wieseling nu hier van de polen reageert. Ik ga dan nooit gewoon zo wat voor draven zien doen. De komende tijd zal ik alles leren over het goed aanpassen van kruiden in zalfjes en drankjes. En ik zal die leren deze speerpunten hoe te broeken. Maar nu gaan we eerst naar de oren om bier. Wat doe je nou? De oren zitten al de kerel om bier. Dat komen er aanvangen. Toen best alweer aardig opknapt, Joppo.
Ja, ik viel me alweer een stuk beter. Ik wil je er nog even voor bedanken. Oh, gradien, Vanke, gradien. Maar ik stel in de orde, ik ga Thomas krijgen, maar dan moest Tobias nog maar even bedanken. Hoi, Tobias. Wat mooi, dat sto hier bloemenmeist. Ja, het liep het mij wel goed aan. Wie stelt het meer van drankjes en zelfkus? Ik heb echt zo'n apart gevoel in mijn lief. Ja, ik geloof dat ik direct les van heb. Maar ik denk dat dat alleen nog maar hoe gaat als het toch heel dicht bij mij bloest. Dat heb ik een elske van leven als die gore drankjes van Straveres. Mr. Regent! Mr. Regent! Mr. Regent, wat ik je vind! Wat is dat voor een apart ding? Ik denk dat dit uit Noord-Tiet komt of zo wat. Dus een orentiet? Hoe bedoel je het een orentiet? Zo niet al even. Ooit zullen ze je bier in bewaren. Dat kan net. Het is winter om een slik uit vooruit. Ja, ik weet ook net wat dat is, hè. Maar de barren soms die ding met mij die ik net begreep, maar... Eén ding weet ik wel. Tiet is een cirkel. Nou, dit is een mooie dag. Ik hoop je dat het wasse bloed doet. Het zal ik wel een drokke dag worden, hè? Ja, dat weet je ik. Dat moet breed op de planken komen. En dat bezit het werkje. Ja, hé, dat dondert dus neer, hè? Het werkje. Mijn paken, hè? Mijn paken die zei vroeger van het werkje en nog neer in Beergong. Nou, dat ben een vieren we. Zie je, dat verhaal je ergens zo alle dagen, dus zet maar een beetje op, want hij meert het wel. Sjoerd, stel je net zo aan en let Siebe toch eens een keer uitpraten. Zo, dat ben vieren we, Jansje, hè? Sjoerd die mag net overal en altijd een zijn bek inslaan. Sjoerd, ik wist dat je zo hastig best, maar dat wist ik. Dat wij elke morgen hier beginnen. Maar is volkslied. Sapen, hier komen. Jou de maat aan. Man! Ja, nou ben ik het zet! Nou ben ik het zet! Jongen, dan moet je een bek houden. Dan ben je stomen om me bezig. Het ligt het wel als je hier een barenstief te slat zien, man. Het is toch geen jong dit, hè? Dat is een drama met die man. Waarom vrezen die vent toch alle dagen bij Siebe? Dat is toch een drama, jongen, dat jongen. Ja, toch net zo mooi, man. Paris,
toch de baas bent, hoe Sieben? Ja, dat kan ik me wel voorstellen. Maar dat moet bij mij net proberen, ja? Trien de baas op mij speel je? Let mij dan een leidje hier. Ik ben hier de baas en dat weet elk hier. En zij is het maar krijg. Zo? Ik jou zie wel alleen nog zo nou en dan eens even wat goeie rieën. Siebe? Ja, leven. Jongen. Goed. Alle komen! Het volkslied! Wees kan eens kraggelen. Van vrouwen tempo! Binnen wij de kleer voor! Ik maak mij de man die in het oren bepraten. Altijd hetzelfde. De man die met zijn neder praten en weet, maar met het werk. Doe has me wat je ding, hè? Onwerk! Ja, vrouwje, jij mag zien wat je hebt. Het ontwerk. Ja. Sapen, je bloed nou. Ik hier toch zijn dat ik met de man hier wat bepraten moet. Nevens mij, je staat direct bij. Mij denkt dat ken ik nog zonder mij, want ik had nou druk, ik moet nou lied schreeuwen. Ach, doe altijd maar die lied. Man, het toch eens een kerel en geef mij met te samelen. Dat ben ik net op. Ach, stel die net aan, man. Keert! Waarom komt nou niet eens zo let oorschieten? Hé? Nou, wij winnen hier alle keer op het tijd om eens volkslied te zingen. Waar komt nou bij? Nou. Nou, dat ga ik al zijn. Waar komt wij? Ik moest een bergheidje van Tico Aslamje. De guide! De guide! De guide moest lammen? Ja. Jongen, juist is door de guide naar die hoeken van de palen gebracht. Ja! Dat wie jongens, ik kom ik aan het vinden. Nee, daar is er even op thuis, jongen, hè? Dat is Sanne. Nee. Hebben daar goed gedaan? Ja, nee, zeker nog. Kijk horen, want daar wil ik het nog krijgen, maar je hebt haar. Zo, het zit zo. Ik vind dat je bij Sanne uit de buurt bloeien moet. Maar waarom, Siebes? Sanne is toch een mooi vufke en het toch een mooi figuurke? Ja, bek horen. Dat is nou kijk waar het om draait, hè? Zo, ik zorg wel dat ik gewoon van Jimme net van Sanne opbloeien kunnen. Nou, dat ken het. Dat jouw dag waasje. Komt op een kap verkeerd. Do zuist voor u, hè? Maar jonkje, do ben zelfs ik lang net zo aan de lever. Ik heb daar juist direct wel even die beemloeren zoend toen Sanne haar aan de hemel weer. Ja, maar dat wie oors, hè? Ja. Zo, ik leid er ik wel. Maar ik zie er wat en ik toch dat een revie, hè? Maar nee, het wie een jerrebare. Een jerrebare. Ah, jonkje.
Dook is die zelfs wel voor de gek horen, maar mij niet. Wat? Woest nou soms zeggen dat ik? Ja, dat wil ik zeggen. Ah, Jonkje. Doe helemaal mij het bloed onder de naels waaien, hè? Als zo terug is, hé, dan kan ze hijs aan die hasses krijgen. Hij kan wel maar dorst. Ho. Hier ken ik een mooie ballade op, meisje. De ballade van Sanne. Doe. Die gaat-ie. Sanne is een mooie meid. Hij is gelukkig die met haar vrijt. Sanne is een mooie meid. Hij is gelukkig die met haar vrijt. Dames allemaal uit Voorborsten. Sanne is een mooie meid. Hij is gelukkig die met haar vrijt. Sanne is een mooie meid. Hey! Dan moet je hem bek houden, dat heb ik gelijk ik zijn, hè? Hey. Ja? Ja, als dat met de meesten hier even een meningsverschil hebben, dan lossen we dat altijd samen op, hè? En dan moet je die bek houden en er net erin zitten te zeiken. Ja? Zullen je verstand er iets van? Zo 4 molen die graag in en dan zie ik het maar uit. Je neemt erin, wegwezen, op z'n auto. Ik moet je bloeien. Ik moet voort. Ik moet net mooi praten. Ik moet vol mooi praten. Weet je wat je hem kennen? De BMI. Oh. Zie je, maak je dan verhaal maar op. Straks is het jong. Ah, daar hast ik gelijk. Wij stellen ons alles niet zo bij, hè? En dat is net goed. Maar, die zaak met Sanne, dat maar we oplossen. En dan ga ik eens even goed doen, nee, toch? Er zijn 2 mogelijkheden. 1. Wij bloeien bij haar uit de buurt. En we bloeien van haar af. 2. Wij jij je handen van de polen. Hey. Ja, maar dan ben je in één keer van het hele probleem af. En dat is de kwaadste klap. Ja, had die bijna het eens wel verzinnen. Nee, dat kennen we haar net aan waan. Ik vind dat ze je best op bloeien kennen. Alleen dan moeten wij dus een beetje beter gedragen. Dat is toch gewoon alles, man. Ja, correct, jongen. Hey. Ja. Maar als je die naar Gijk verzetten moest, hè? Nou. Dan net toevallig in de buurt van Sanne, hè? Toevallig! Hey, dat geldt net alleen verkeerd, maar dat geldt voor u alle keren. Ja. Nou, dan zal ik wel even op tas zetten. Ja. En wij horen bij het. Ja. Ja, dat ben weer een wensje, hoor. Nou, ophouden van lekzooien, hè? Dat bent dus hier. Ja. Zeg maar je bloeien. Ja. Ah, dan moeten wij grenzen vaststellen, hè? Grenzen dat zij net doorheen komen maaien. Ja, maar dan wij ik net vanzelf. Nee. Nee. Nou goed, dan zal ik nou naar het jonge stel, hè? Ja. En wij gaan bepraten onder welke bedingsten ze je bloeien kennen. Goed. Siebe! Zij heeft altijd een toska bij haar, hè? Ze is net nieuwsgierig, maar ik moet alles weten, dus ik wil het weten, ja? Kan ik er nou van uitgaan dat je mij alles naar tevredenheid oplost is? Ja. Of wil er nog even wat zeggen? Nee. Dan kan ik nou naar dat jonge stel daar. Goed. Dirk, Ja. breng dan samen even op de hechten met wat wij hier bespreken gaan. En nou wordt de sodemieter aan werk, hè? Wat is er aan de hand van de kasteel van Loremus? Wat is er dan? Nou, Siebe, het is heel slim. Ik weet net hoe ik het vertellen mag. Nou, Wat? Siebe, daar kom je hele vreemde mensen aan. In een woord. Ja, het is hele vreemde meisje. En zoek dan maar aparte vestjes. Nog een paar Ik weet. Liek het net goed, het dwerpje. Als ik u vind, als ik u vind, met uw spel en spinrok, met uw schoonhanden en de rode wangen, dan vind ik dat ik ben, dan vind ik wat ik ben, dan vind ik wat ik ben.
met uw schoothanden en de grote wangen. Dan vind ik dat ik ben, dan vind ik dat ik ben van u gevangen, van u gevangen. Dan vind ik dat ik ben, dan vind ik dat ik ben. Dat de Heere je maar groetje mij. Amen. Nou, geen verleg wel. Doe dat maar. Maar, alles goed en wel. Maar kost het dat ik wat? Trien, let mij dit nou een keer regelen, hè? Nee, Siebe. Zat ik zei, kost het dat ik wat? Trien, alsjeblieft, voor één keer, alsjeblieft. Nee. Alsjeblieft. Siebe, voor dit keer, maar ik hoor die in de gaten. Waar ben je weer? Hé, wat maakt hij hem hier? Goedendag. Ik ben Hendrikus van Steggeda te Sleert. En ik ben de grietman van dit mooie, uitgestrekte gebied. En dit is mijn vrouw, Julia. Ik ben Julia van Stiggeda, te Sleert. Waarheen? Van Jesterzee? Dat val ik weer. Ik ben voorzitter van het Vrouwenschilder. Te Sleert? Ja, te Sleert? Ja. Te Sleert? En dit is de heer Jacobus, mijn schreeuwer en mijn rechterhaan. En als zodanig volslijn onmisbaar van het besturen van deze grietenij. En dat houdt in dat de Jacobus, grietman zei- dat zou de grietman correct zelfs vertellen. Mario viert het ik wel eens, heer Grietman. En de man iets wat is het huspastoor, broeder Gregorius. Heb het daarom zijn jubel. Dat is geen Joepe. Dat binnen mijn werkkliënten. En verder, achter heer, dame, Paul bewenners. Verder hebben wij bij ons de heer Rembrandt. Rembrandt van Rijn. Gewoon Rembrandt, dat volsteert, heer Grietman. Net elke een hoe te weten dat u's heid molen wie op een Rijn. Voor de mooiste molen van de hele omkriet. Maar dochs, als je de naam Rembrandt jagen, dan weet elke een dat ik die voorname keuskeelde ben. Specialiseren in portretten van de betere laag. Ik schilder je alleen nog meestal van kwieze kwansje in hun natuurlijke omjouwing. Dat zat wanden weer Rembrandt mij een buitengewoon belangrijk portret van mij aan het werk. Toen wij dwongen waren dus dure hoors en ordebezittings even te letten. Dus je bent het volk van de kriesvakantie? Kwieze kwans. Ja, dat zei ik. Maar wat brengt je hem nou een plak op dit? Is dit net wat vier beneden je hebt staan? Ja, dat is het zeker wel, Nee. ja. Nee. Dit is net het plak onder harren staan. De Heer die vindt dat overal meesken libje en wenje moeten. De Heer het u hier hennelieden. Litten wij de Heer prijzig je. Amen. Maar je hebt zo de heer wel een handje helpen met denk ik om een huisje te bouwen? Of hij heeft Ark mij om dat te bouwen? Ja,
het hebben. Ja, goed. Je zijn dat je hem vlechtje moesten. Je komt hier net om van de natuur te genieten. Nee, mijn heer. Nou, ze hebben gewoon sieben, hè? Goed, Sijbe. Zoals je misschien weet, het is lang niet oorlog. De Engelsken, de Fransken en de legers van Keulen en Münster binnen uw land binnenvallen. En ze binnen dichtbij. Hebben je hem die knal net jet? Dat bin harn kanon. Oh, leven zat je in een meisje kanon. Ik dacht, kanon. Verschrikkelijk nog elkaar kanon. Dit in het wijs kanon. Kanon? Wat binnen dat eens voor dingen? Eer hem simpel wiefke. En ik heet net van Griet. Ik ben Hendrikus van Steggera, Tasleert, Grietman. Neem je dat kwijt, hoor, Griet? Griet, meneer. Jongens, is er oorlog? Ja. Zie je? We hebben een baas van een kamp toch weten? Hé, oorlog? Hé, wat is dit? Hé? Ja. Bek hoor. Ja. Laat de Grietman maar uitpraten. Ja, dank u. Zoals ik zei, ons land is in oorlog en het wordt vast net lang voordat ik Friesland veroveren word. En dan in belangrijke mensen zoals wij, notabelen, gevaar. Vaak worden wij oppakt en misschien wel vermoorden. Dat de heer is dan ik maar redden mij. Ja, en hun ik maar. Hè? Hun ik maar, Jood. En jemme ik! Dus zodoende hebben wij besloten om, in belang van het land, te vlechten. Ik hier geen keus. Ik moest voor mij. Want ik wil pas betalen als de schilderij $100 is. Dus ik neem aan dat jouw regel dat we hier bluwen. Dan kan ik op ziek naar een plakje werken. Jo. En deze prachtige mooie rij krijgen combineren kent tot een mooi geheel. Zo mooi dat de meesten er op 400 jaar nog over bjusteren binnen met wat voor een kwaliteit als ik schilderen kon. Toch dat maar, Rembrandt. Dan ken ik verder maar mijn verhaal. Zoals ik niet zei, wij moesten vlechten. Maar ja, waar konden wij heen? En toen heb ik jou adviseren om naar dit rijdgebied te vlechten. Waar zouden wij veilig wezen? Ik wist het net. En toen had mijn schrouwer hier de kaart van dit gebied er eens bij zacht. En die zegt dat hier een ruit krijgen weer dat wij eens verstapje konden. Nou, wij dachten in die dat het wel een behoorlijke wierte boel was, zo. Dus ik ben op mijn advies. Hadden wij lezers mee en een bult te droegen kleden en ik een hele bult eten. Eten? Goed, bij je nachtje masten, dat wist ik net, maar ik dacht, ach, dat redden we wel op. De heer die zorgt voor elzen in. En sugar is aan. Eten en drinken. De heer zorgt voor onderdak. Laten wij de heren prijzigen. Amen. En uiteindelijk hebben wij de boten lezen, dus het kind er zuid. Hellen we dat vanuit. Ja. Nee, maar ze hebben goed luisteren hier, meneer de Grietman. Wij zijn hier al heel wat jen, hè? Wij laten u zien het vuitje aaien. Durk direct net zo mal, hè? Die meesten hebben al een boord verlieten bij haar. Kunnen we haar dan voortjaaien? Ik bedoel, we Hassan en Tobias toch ik daar litten op deze paal. En dan kunnen we deze meesten net wegen hier, toch? Dan moet je eens goed luisteren hier, zie je me? Hey, alle keer als je vreemden komen, hè? Dan zei ze mij van, Dirk, jij is een fut. Nou, dat doe ik nou. Is het wel net goed? Wie is verstoot moest man? Hier een strontzakje. Staf hier. Ja? Ja, maar deze meesten ben niet, nee. Ach, man, ik word je. Jo, ben een wies man, zie je. Ja. Maar John, als wij hier onderdak jouwen, dat lijkt mij, dat hoeven wij niet helemaal vergeesterd waren, toch? Dat de heer jou maar belenen mij. Maar wat schoot de heer en Florijnen in zulke situaties, denken joh? Sebe, jou hier het nieuws krijgen over San en Tobias. Hey, dat is toevallig. Dat is wel heel toevallig. Hoe dat zou? Kennen jullie deze meesten dan? Nee, lip maar. Het zal inderdaad wel tafel wezen, maar lip maar.
Ken ik nou uit jou verder opmaken dat het goed is dat wij hier een schofje blauwe kennen? Is er ruimte genoeg? Ja, wij hebben net een soort nodig en ik hoop dat het net voor lang is. Nou, meesten bij elkaar, hè? Wat vinden wij daarvan? Ik vind dat we deze mensen helpen moeten. Wat ze eten. Nou, dat ga je wel heel mooi, Saantje. Maar wij zullen je weer net de oorlast wezen. Nog een drikkers? Nee, vrouw. Als wij een blauwe kennen, dan zal er aanpast worden moeten. Nou, zie, we letten we haar dan maar onderdak aan, hè? Het ben gericht heel golle meisken. Man, wat vind je hem ervan? Nou ja, ze gaan mij hier op bloeien. Want ze mij maar net van de poorten sjouwen, hè? Ja? Maar hoe liep dat? Dan moet ik me grenzen stellen, hè? Krijg als bij Sanne en Tobias. Want ja, daar ben je vooral je bij, Geert. Ja. Ik vind dat vierde wel een goed plan. Ja? Nee, deze bezig mij hoe de hier op halen komen. Het ben u zijn gast. Ja. Ja. Het is een goed plan. Ja. En mijn naam is Sjoerd en ik vind alles goed. Nou, mooi zijn, nou. Maar let er nog maar 40 keer en meer te doen. Ze binnen je meer als welkom. Ja. Want ik denk dat dit zelfskip mijn muzikale bijdrage beter wat Jerry zo dan dat Jim dat toch. Nou, en dat we samen met mevrouw helpen kunnen. Nou, dan moeten we dat dan zeker net uitletten. Maar kom maar. Au je, moest me niet zetten kniek. Dat is hetzelfde met de vrouw. Nou, Siebe, ik vind dat ze wil maaien. Ja, we hoeven er net riek van te worden, maar een beetje meer als een bescheiden bijdrage is genoeg, vind je? Ja. Nou, goed. Hè? Jim Gerrit, Jim ken je bloeien. Dat dan zullen wij die boorders even leeg gooien en een tenten voor je bouwen. Dat zal heel het werkje worden, maar dat dondert dus niet, hè. Want mijn paken die zei vroeger... Nou, laat ik maar zeggen. Samen, helpen, jong. Kom op. Dat het een grietman net past om zijn eigen onderkomen die saffen midden op te zetten. Ik weet man, weet maar let dan. Ik heb een afgevaardigd plak in het warmvoet. Mijn schitterende echtgenoot. En een sublieme lachniveau. Nou, dat mag je wonderen. Ik heb mij. Zeker. Er is die hier denk ik net zo volle van Jim te beleven op een paal, of wel? Oh nee hè, wij vervelen is net. Er is genoeg ervan. We zoeken wel eens bij de geiten en bij de schiepen. Oh. En die vindt het heel mooi als wij er binnen. Jongens, net te dichtbij komen, hè, want dit is stuk gevaarlijk. We hebben eens met dwanen, Tobias. Wat is het voor goed wat er leidt? Dit is buskruid, hè. Dat kan samen rond knallen en ploffen. Komt uit een heel 4 lang. Wat was dan uitvinden, Tobias? Wat is uitvinden, Alex? Wat een vreemd wat is dat? Wist je net wat uitvinden is? Stomkop. Dat is het meidje wat nog net bestiet. Toch, Tobias? Ja, je famke, dat heeft heel goed zijn. En van een stomkop, dat valt wie wel wat bij, hè. Want je bent nog een hele protte meisje die net weten wat dat wordt inhoudt. Maar wat was dan uitvinden? Ja, dat weet ik zelfs natuurlijk ik nog net. Dat is nou krijg uitvinden. Dat je net weet wat het worden zal. Misschien wel wat moois voor Sanne of wat wichtigs voor de vrouw. Maar nou even aan de kant, hè, want ik weet net wat er nou barren zal. Oh, wat machtig. Nou, die tent is hier. Kijk ze me maar hier om, je nou.
Oh, ja, ik weet net hoe het met hem ligt. Maar ik ga een droge bek krijgen van dat werkje. Ik ook wel. Ik maak wel een slokje. Drien, schik erin! En ik heb wel zin aan hier, want ik ga zweten naar een ezel. Een ezel, die kan helemaal niet zweten hier. Ja, ik jongens, krijg niet hier zweten, jongen. Ja. En die ezel die hiet ervan, Dirk. Gedraag niet. Dankjewel. Dat smaakt goed. Ja. Wat is het eigenlijk? Dit is eigen fabrikaat. Wij nemen dit als Koepijzer slokje. Ja, weet je meer als dit kopijns een slokje hier? Nou, tje. Nou ja, het shirt eruit als een kopijns een slokje. Ja. Het heeft de kleur van een kopijns een slokje. Ja. En het roept als een kopijns een slokje. En het smaakt als een kopijns een slokje. Ja. Dus, hè, logisch. Nou, beste palenbewoners. Ja, eigenlijk kan ik wel zeggen mede-palenbewoners. Ik vind het heel bijzonder dat wij er een kofje bij een blauwe maken. Nou, mooi. Ik ben me dan heel dankbaar voor. Mooi. Ja, weer. Ik viel meer al dieren dus, wilst wij er nog maar correct binnen. Mooi. Ik hoop je dat de vreemde legers hier net komen. En daarom wil ik een proostuk brengen op Jim Goordens. En de hoop uitspreken dat wij de oorlog maar goed terug kunnen maaien. Zo. Zo. Oh! Krijgt of driegen terug in oorlog. Komt er oorlog tegen Tobias? Ik weet het net. Maar ik heb een vreemd voorgevoel. En ik heb net het idee dat Siebeheer als baas van dit kamp de kleer voor is, hè? Wat er morgen een keppel vreemde soldaten voor zijn oorsteren. Nee. Die heeft alleen nog maar als die Koepijnser slokje tocht. Nou ja, als hij dan niet plan maakt, hè, dan moeten wij dat zelfs maar doen. Hé, Straveers, jou hier ik. Dag Tobias, dag Sanne. We moeten nodig even bijpraten. Sanne, denk om die hoort van die tasken. Dat is heel belangrijk voor de toekomst van deze kragen. Wie bloedt nou die verrekte? Drijs! Zeker, hè? Joert of morgen, dan staan die vreemde soldaten hier op deze polen. Maar ik ben blij dat Straveres juist die jongen heeft mij praten, hè? Ja. Ik hoop je trouwens maar dat Siebe weer een beetje soeperstoet is, want na juist de jong weet ik het net. Nou, zat de jam. Hoor, Tobias. Hoor, Sanne. Nou ja, hebben wij Jim juist de jongen in de sliep halen?
Wien Grimmel wat kabaal, denk. Nou, ik heb min slip vannacht, maar dat kwam net van je me willen. Oh, nee. Wat daarvan? Wat is nou jouw plan, Siebe? De meesten verwachten je een plan van jou. Oh, het komt heel dichterbij. Nou, wat is jouw plan? Jongen, dan huffen we hand van de ballen, hè? Ja. Nou, als ik die luide knallen zei, hè, dan hebben zij kanonnen en geweren. Dan ben we gauw uithuft, ben ik bang. Dat is het al, hè? Ja. Nou, daar wordt het al, daar wordt het net beter van, wel, jongens. Sakkel zei, ik hoef vannacht min sliepen. Dus dan heb ik maar een plan betocht. Nou, vertel. Mijn plan bestaat uit 3 fasen. Fase 1. Wij sturen Sapen die kant uit waar de knallen wij komen. Sapen? Ja, als hij begint te zongen, dan naai de meeste wel uit, dacht ik. Oh, ja. En dan hebben wij tijd voor fase 2. Wij smarren u al een keer in, hè? Met deze groene smots. Dan lijkt het correct. Of hebben wij de groene pest? Nou, dat schrikt wel aan, toch? En als dat al een keer uitslaget, dan heb ik nog een plan voor fase 3, maar dat zullen we dan lekker voor. Goed plan, Tobias. Echt. Rob, als het wel lacht het volk bij elkaar en neem dus de groene smots mee. Cool, Tobias, een strak plan, jongen. Een strak plan. Wat met die dat voor praat, Siebe? Alle keer aan de zoden, die 3 kallen! Tempo! Ja! Kom eens, Siebe. Nou, dit is even voor jou, denk. Wat is het? Nou, Jim had die knal niet wel uit vanzelf, hè? En ik ben er net gereisd op. Daarom heb ik maar een plan betocht om het gevaar van te wezen. Samen, kom hier eens. Net als mij, in dat vreemde leger, slucht op het soort muziek naar stoommakers. Dat ik zo zeggen, jongen, keer die kant uit en jong voor deze keusleergevers, hè? Zo'n mijn muzikale talenten er eindelijk wat jaren worden. Oh, wat zeker? Jongen, dat samen. Ja, jongen. Ja, maar hoor eens even. Als er ook maar één bij is, hè? Die mijn jongen net leiden mij. Zit die meiden net hartstikke dicht? Nee, soldaat mag je net op jongen de burgers zitten. En als er wat van het groene kwart om mijn kop smast, dan is er net iemand die bij die komt. Hier, dat maakt sa. Hup. Sa. Die kant op. Huppakee. Jongen. Ik steen het nog net. Nou, als nou gauw die kant uitgierst, hè, dan meestal ik, Wat? op uw feestjes, jongen. Hé, ik ben beroemd. Jongen! En nou, sodemieter, hè. Alle keer dit groene kwart op mijn kop. En denk erom, het is de groene pest. Oh, zo besmettelijk, hè. En als het leger komt, dan gaan we pienen, hè. En dan gaan we crimineren. Ja. En alles doet hij zeer. En de kast net weer vergeten. Nee. Soldaten! Alle drie heren! Alle heren! Best! Nooit geen die juf bent! En hier komen ze kussen aan!
Stieghalten, ja? Goed zo, hoog! Ah! Rustig nou! Waar ben je? En wat moet die hier? Zeven, straks gaat het die kroon dingen. Drie. Je kan het. Nou, zie je maar. Zeg al zij, waar ben je? En wat moet die hier? Bomenwerden is mijn naam. Und wir kommen davon die Künder. Und wir sind unterwegs zu den Lämmer. Und wir sind inhiert durch die Engelsen und die Franzosen, um das Friesland und das Grenzland zu veroveren. Und unterwegs haben wir ein grüner Jankert gefunden. Deze. Is dat eine van je? Ja. Roostig, ja? Dat is Sape en die manager. En hij is grien om de kop, omdat er de grien pest had. Zat je zo gekeerd dat hier om? Het is ook zo besmettelijk. De Heer is maar redden mij en je mij. Amen. Besmettung, die grüne Pest. Und sind wir auch angesteckt, denken Sie? Auch da? Sjog ik er uit als een dokter? Nein. Wij wie nog binnen daar ziek. Als wij net zo ziek was hier, hè? Ziek was hier, hè? Ja, zeg ik wel weg. Daar heen wij. Je met mij uw wapens van de polen reren, hè? Ja, nou willen wij ziek. Wij kennen niet wie dat die hem gok maar. Dan blijven we hier geen tellen langer. Rechts sind wir auch. Der Röhn ist eine Kicker. Männen! Männen! Gehen Sie die Boot! Bravo! Dat hebben wij even goed hier. Hier schrijven, wil ik dan mijn helft van de palen hier beregelen heb. Ga je de kreeg die en ik maak jou oprecht een compliment, maatje. Schrijven, jou bent een held. Wat zijn er, joh? Je bent een held. Meest dichterbij, hè? Wat zijn er, joh, in geweer? Je bent een held. Ja, ja, je wordt net zomaar baas van een kamp dit, hè? Ik bedoel, elke nier die wat jerkt mij om mijn moed en mijn isjoch en mijn leiderschap vanzelf, hè? Ja. Ja. En die bescheidenheid. Zie je? Ja, leven. Oud. Siebe, Ja, leven. kennen wij nou die griene stjonksmots van onze holle wasje? Ja, vanzelfs hoor. Die Duitse ophakker van een bommenbeend, die liet hem nooit weer zien. Die is schieten benauwd voor u. Ja. Nou, wasje. Heer Grietman, Boske Jojo al even, dan ken ik een vierig met mijn schilderij. De spanning die slacht mij zuiver op een blaas. Ik moet even pissen, ik ga maar even de rijden in. Siebe, een soldaat! Wat dan mieren? Oh, mieren met op een kop! Ja! Oeh!
Jongens! Kom! Sie sind nicht so lange krank von die grüne Pest. Hey Mädchen, komm doch eens even hier, ja. Lass mich das eens anschauen. Sie sind nicht so lange krank von die grüne Pest. Was eine Grab. Und noch opzouden mit de Malagera. Und schießen wir im Corona. Heute ist dieser Platz von uns. Mannen, schickt ein Haus vor ihm selbst und rege jeden Mensch raus. Meneer Bommenberend, of moet ik zeggen bisschop, als ik me net verzin, ben je de verneemde bisschop van Münster. Dat stimmt. Maar hoe wisten ze dat? Jouw naam is voor heel Europa bekend. Wij zijn collega's. Ik ben broeder Gregorius, de huspastoor van de Grietman. Och man, ga nou naar de kant. Van nu aan is deze plaats van ons. Dit is ons kampement. Maar hartje eens even. Jo hebt toch niet de eetlijn als bisschop? Biertje? Biertje? Nee, die houdt toch vast! Presenteer dat geweer, ja! Maar, iedere keer een bisschop, altijd een bisschop ben ik van betenksten. Ach man, mekker dacht niet. Het is oorlog. Und Boppe dat ik ben niet in functie als bisschop, maar als legerroofhouder. Wat ben ik maar? Legerroofhouder. Wat ben ik? Legerroofhouder. Dat wilde ik horen. Ja, maar hartje eens, je hebt de eetlijn, dus je moet je wel aan de rails houden, vind ik. En nou de mouth houden. En alle keren overrutsen. Ja, hier staat toch, heide! Deze palen is van u's en je bloed van u's. En uit Jim, net gauw op Sodemitrië, dan mitrië wij hem hier in een broek sleert. En waar? Van dit soortje. Zal hij erbij helpen als ik vrij hem hoi? Siebe? Siebe? Ja? Zal ik hem een reis verkeepje? En nou wil ik het nog! Plaatstenen! Geen soortje van de ballen! Samen, dan moest helpen om dit oer aan het voet te jagen! Nee, kom, maar ik zit nog vast! Je hebt een mes! Ik moest er niet, jongen. Dan huf je hem wat harder. Nee, toch had hij mee! Hartje allegeer! Ja! Hartje allegeer, voordat je een rare ding doet. Zij, hè? Bij volle sterker mag je een oorlog sturen dan dat je hem bent. Straks, hè? Dan ben je hem deer. En dan ben die band en die vrouw alleenig. Zo weer mijn band daar staan. Ze zijn het deer benauwd. Doch het net. Siebe, wat moet er dan van ons terug te komen? Je keet en van uw haren, dan stoot er immers net mee bezig. Ach, mees, mekker in de hek! Wij zijn bang voor die vreemdelui! Let ze maar gaan! Kom hier, ouwe! We blijven hier! Regen dit soortje van de ballen! En snel een beetje los, kunnen we uit de hand! Kan je? Oh, maar kom maar! Als je nog in je stap verzetten, dan worden de rare dingen met je. Wat voor rode idioot is dat nou weer? Zo'n meter op heb ik regen in het water! Als er nog in je stap verzest, dan stuur ik de kragenmonsters op die jou.
monsters. Dan laat me dan niet met in die hozen scheißen. Ze is net dat ik die net was, Koga. Zwemmen, dan mist u de boord. En dat is toch maar gauw te plak komen mij. Maar wat dan wil je erboven? Maar wij dan een goede reis daar. Wees en de groetnis. Droog mis, jongen. Binnen de soldaten van de Polenhoudingen. Ik ben een held. Ja, jongen, nou is je een held, zeker. Nou, als dan het eerste hier in bek, dan maar met haast, hè, hey. Als die soldaten wegkomen, dan jongens, nog maar een keer, ja? Ja, we zijn al een keer held. Maar zie je wel even hoe ik hem haast aan de griepen hier. Ja, zie je, du bent een held. Maar als Tobias die krachenmonsters net verjagen hier, dan hier er heel wat oorsbaat. Hij had je nou 2 keer uit de stront geholpen. Wordt het net tijd om hem dankjewel te zeggen? Nou, goed. Ja, Tobias weet er net hoeveel hij bedankt je, maar dat van nou aan mijn moeder hier op halen komen. En van nou aan ben je hem hier van u. Ja. Zou ik goed erin? Ja, het is goed zijn, zie je, jongen. Ja, goed dingen. Dus, Rembrandt, kerst toch net een schilderij van mij, maatje, als ik die bommenberend van de Polen schop, dan weet of jou 100 jaar elst niet nog. Wat van held, dat is een grietman weer. Zoals ik al zei, ik ben kunstschilder. Geen oorlogsverslag, jou. Hé, hij is een stuk wel een schilderij van ons, maatje, mooie, hè? Dat denkt toch zeker net dat ik mijn jaren verven aan 2 van zulke hele wild vergreemje. Zus Grietman, je ging juist door de naam Tobias. Dat je zo bekend voorkwam, hoe zit dat eigenlijk? Ja, broeder Gregorius, je had gelijk. Ja, jongen, het is een combinatie van die namen en die kleur hier. Het is geen tafel, nou, dat Tobias hier is, meneer. Nee, een wieze opmerking, Jacobus. Zei Jerk ze net zo vaak van die. Goed, Tobias. Ik denk dat het tijd is op opening van zaken te Jan. Vertel door de meesten hoe je hier op kragen bedaren bent. Jo, denkt dat dat goed is, dan wil ik dat wel doen. Je moet weten dat ons heid een riek edelman weer. Hij heeft een heleboel bezittingen in heel Friesland.
Wat er allemaal hebben ziet, dat wist ik net. En dat kon me ik net interesseren. Toen goed zegt in hier waard, toen heb een bende rovers uw huis doorval. En mijn heid de mem vanmorgen. Zet huis in de brand stutsen. En ik kon nog correct op het eerst komen. Dat ik begon te zwalken. Ik had een protelans, jongen. De ene keer sliep ik hier en de andere keer dan sliep ik bij daar. En op een goede dag, toen moet ik zannen. Zei ik in thuis meer. Dat wie de lokkerste dag uit mijn leven. Ik wie op slag voor heel of wat. En ik op Tobias. Hij hier 4 reis maken en nou weer waarom. En oh, hij kon zo mooi vertellen over al die vreemde landen en vreemde volken. Maar ja, wij moesten nou eens wel een plakje zien te vinden waar we veilig wenje konden te jaren. En toen tocht ik in hier weer onder papieren. Dit maar heid mijn jong hier, hè, doe ik zegt in hier waard. Ik heb die papieren nog nooit inzongen, ik wist ik net wat erin stond. Maar nou wel. In die papieren, daar staan alle bezittings van mijn oom. En hier van die bezittings, wie dit gebied. Nou, dat ligt dus wel een veilig plakje daar, dus zouden we aan de binnen wij erin komen. Wat bedoel je nou dat deze Paul van Dij is? Sieba! Dat leeuwst nou dus net! Nee. Elke reetherige snotbongel die je komt, die kan wel zeggen dat dit gebiertje van hem is. Ja. Regen van de Polen, maar die smulske praatjes. Kom even maar serieus de harsjes in die dreksleeg houden dan. Hè? Ja. Is jij nog uit als iedereen kan? Nou. Maar Sanne maar hier en mij wordt van bloeien. Nee, jongen, bliksem! Ja, jonkje. Hè? Nou is hier wel wat zielige verhalen op, hing je? Maar waar als het wist, hingen ze zelfs jonken. Ja. Deze Paul is van us en die bloed van us. Ja. Hartje eens even, voordat je hem rare dingen doet. Luister je naar de grietman. Tobias had gelijk. Jarenlien heb ik, Grietsman Hendrikus van Steggeda Tasleert, zelf die eigendomspapieren ondertekenen. In het bijwijzen van zijn huid, dan met Tobias zoon van de Kopijnse en zijn mem Eeltje van de Kopijnse. Tobias, hast du die papieren nog? Sanne bewaart ze altijd in een toske. Ja. Dat zei ik toch, een toske? Hè? Hey. Dank u, Sam. Ja. Ja. Zo, Seibe, lees maar. Ja. Oh, no. Zie je me? Johan op een kop. Oh, ja. Ik dacht nog wel, wat ben die letters lieds, hè? Ja. Het stiert er, ja, de Grietman die had gelijk. Nou, daar werd het alles van, maar net beter. Als je maar wist dat wij, Jeroen Dij net weigeren. Wij binnenheren en wij Maar hoeveel hier al net wij? Als de oorlog haast voorbij is, dan willen Sanne en ik de wierde verraden erin. Je mij je bloeien wenje op één betingst. Nou, en dat is? Dat de kracht zijn bloed, zou er nou is, ont 2012 woont daar. Dat alles? En doofregels gaan hier? Nee, als je bloed op deze kragen past, dan net nee. Die gek. Ja. Hij is knettergek. Maar ja, wat was ik met zijn reden kop? Maar ja, dat maakt mij niks uit. Met orenverhaalje. We drinken er hier nog met mij je bloeien. Ja. Ja, zie. Wat zei die reden nou? 2012. Is dat een soort? Dat is wel een hele handvol. Ja. Ik denk wel 2 handen vol. Dat is meer dan 350 hier. Nou, dan ben wij er misschien wel net mee. Nee. U is een lieve heer, hè? Je hebt
vreemde kostgangers. Maar het Koepijnse slokje, dat smaakt mij tegen. Op de Koepijnse kragen! Ja! All the leaves are brown, and the sky is gray, and the sky is gray. I've been for a walk on a winter's day, on a winter's day. I'd be safe and warm, if I was in LA, if I was in LA. California, California, dreaming on such a winter's day. Stopped into a church, I passed along the way. Well, I got down on my knees, and I pretend to pray. You know the preacher like the cold, he knows I'm gonna stay. California, California, dreaming on such a winter's day. Dat graaft je net zo makkelijk. Dan zet je een grote euro in de grond. Zo is dat wel. Ik ben hier allemaal stoppen te mee. Dus eerst je... Maar verschil. Dan zit ik al in stikken aan het ijzer tussen, hè? Ik heb even weg zijn stompers wat. Oh, dan wordt die van mij wel mugje. Dan denk ik dat helemaal kramlussen. Dat er van die stoppen in de grond zitten, dat kan ik mij wel voorstellen in zijn kragen, maar al die stikken ijzer. Heren, complete bonken. Ik riep er niks van. Ik heb hier een stuk het lieken wel meer rust als het ijzer. Maar dit komt mij nog wel uit de tijd van de Romeinen, jong. Wel nee jong, hoe zal dat? Doen we hier al naar wetter? En boven dat, hè? Die Romeinen die worden die in het eerste kwam, die werden deel van oud voor die vrienden. Oh ja, die hindermijnen zou het kopje eraf slaan, jongen, hè? Die oude Friesen van Doe, die winnen net zo makkelijk, hè? Nou, ik ben je kleed, hè? Ja. Nou, eerst een badje dan, zo hij is aan de andere kant met het vallen nou even half. Dat lijkt me een goed idee, alle jongen. Ik had er zuiver een droege moelen van krijgen, man. Nou, hoor zeker wel. Ik heb juist die onweerzingen te volle hand, dat ik hem met aan droege bek heette. Nou, naar jou is hem dan. Hé, sis, een bakje dwaan, hè? Dat doet me denken aan uw zoon Jan. Hij hier een bijnaam, hè? Nou? Ze neemden hem ook wel Jan Bakje. Hij mag zeker graag een bakje? Nou, dat misschien ik wel, maar... Zei je er net als zijn bijnaam komt, hè? Die had er wat op een oren wiezen gekregen, hè? Doet uw zoon Jan een hier of 20 weer, hè? Toen wie er altijd werkloos. Nou, dat wie in die tijd net zo best, hè? Minder tijd. En op een dag, daar solliciteerde er bij het stoomgemaal op Alemmer. En daar was het doen om. Hij kon de mandjes zo dadelijk zo beginnen. Er
baas zo hem Jan, maar stol die een eigen bakje meenemen. En dus omke Jan die dat. En hij kwam de manjes op het werk met een grote kan koffie. En die zat er in de keek. De orenman, hè, die ging al wakker willen. Maar ze zijn niet. Toen kwam de baas erom. Ze zei, hé jongen, Jan, waar is die bakje? Ja, mijn bakje zit in de keet, hè. Oh, hel hem dan maar gauw op en aan het werk. Ja, maar baas, bakje is dags wat skoft. Jongen, heel dan net wat skoft. Dan wist je wel dat een bakje een skeppen is, hè. Zo'n breed niet, maar een opsteend randje. Beste kolen op het vuur gooien mast. Zo'n tijd nemen ze hem alle je Jan bakje. Nou Zwetser, dat verhaal dat met de wijle horen. Lekker bakje. Ja. Ah, dat moet hij hem weten, hè. Maar het is sterende weer, hè. Hey, en als je mij dan het lopen wil, krijg je altijd. Dan vreeg je met maar aan die harde mansjes. Bij de leugenbank op Alemmer. Kan je dat mooi vertellen? Een mooi verhaal, Hans. Maar, man, we zouden aan het werk. Mooi, jongen, hè? ik niet steeds om mijn koffie op de drink, dat ik ook al. Dan ben ik van die droers, man. Ja. Met wat gebeuren? Ja, dan heb je hippies ik weer zitten. Dat struntje jongen, daar zit iedere keer in die palen. Wat met dat langherige werkschouwteur hier. Kunnen we de hele Rosmel in bijrijden, kan? Zou je van de palen, jij? Zit hij nog net zo druk te meidje, jongen, hè? Zolang het dus net in pater en dan liet ze je lekker zitten, jongen. Hey. En je wij jij, hè? Nou, dat wordt een toer, want net als mij is deze kracht van die reden in paard. Ik snap wel weer dat die reden Luzebos daar. Dat pakenzus is van tamme kopijntje in verband is. Ja, als die kleur hier is, dat is wel een ja. dat is Mannen, hoe stiert het leven? Drink je een gezellige pilsje met us? Bier drinken om goed zien horen. Wel, leg er dan op. Heb ik beter te doen. Dat wordt jointjes gesproken natuurlijk. Daar ben ik altijd naar mensen die met deze werkje van de kant. Wij hebben vakantie. Ik bedoel, wij moeten nodig bekomen van al het werk wat wij daar en hier die hebben. Ja, we moeten gaan bekomen van al het werk wat we in ons leven nog met te verzetten. Nou, je bent zo bij in de vind je van hem leven daar. Je zegt nog naar de kappers ook zitten. Daar liggen dat ook zo lang hier. Hé, man, beter langharig dan kortzichtig. Kom op met mij. Dan zit je nog laag in de palen, want hier is zelf aan het schrikken. Hé jongens. Jappie. Daar heb ik nog aan en ik ga de kiwi op haar hoek slaan, jongen. Daar in de hoeken maar steeds, ja. Oh, weg. Die kant op. Ah, goeie. Hé, Jappie. Kom eens. Jongen. Wat heb je een mooi plakje. Jee. Hier, jongen. Ik heb vol te beleven, hoor. Nou, wij hadden je het poel best niet zien, Jappie. Kom er niet even bij zitten. Relax. Kom Oh ja, dat ligt zo wat. Wij moesten meer leven. Hier op kleedje. Nou goed. Jongen. Nou, dat is een mooi plakje. Ja. Schitterend. Ach, leven. Wat smokes daar? Dat is ik een baasjetje net. Dit hè? Dit is weduwe speciaal. Dit is een hele goeie. Oh, ja. Weduwe speciaal. Nou ja, dat lijkt me wat. Ik hou er wel van, een zwiersjetje. Poeh, dit klapt er aardig in. Even nou een smokeje, hè. Oh. Nou hier? Ja. Weduwe speciaal, zuister. Hé, Leerde. Ik zal straks even naar de Sparta. Hel ik zo'n pakje op. Best mooi, hoor. Hé, Jappie, dat moest ijs ziek, je net? Ja. Dus bij de trainer greppel efterom wezen, lijkt de trein over een broertje. Ken het mis? Hoe wist u dat nou? Die oud hij die slacht omraakt op die roek. Hij. Hek van Paken, het allemaal leert. Ken het mis? Hij. Jongen, het ben hier allemaal zij.
vooruit. Ik zil die kant uit de verhaalje. Je vermijdt zie je nou maar even. Ik moet oh, dat zou wel makkelijk zijn. Ja. Wauw, man. Trein Grippel, Greppel, even doen. Ja, nee, maar kom op goed. Help eens even, jongen. Ja. Jongen, dit komt erop mooi, hè. Allemachtig. Ja. Ik weet niet, ik zoek het nou een keer proberen. Of net. Kijk, de andere kant ik om, ja. Ik zal even checken. Even zien hoe Jeppy is. Jongen. Oh, goddamme. Je krijgt het zitten. Oh, dan ligt die Nijland vol. Voor Jester C. Nijland van Jester C? Wat heeft zo'n heer hier nou te ziekje? Gisteren die man. Ja, kennen. Ik bedoel, hij is een projectontwikkelaar uit Jester C. Hij roept yield, hè, dat garandeer ik je. Geef mij even helpen misschien. Maak dat touwtje even aan het worst. Ja. Doe die horen Alsjeblieft, zus. Wist je dat wel net gewoon dat het kleid maakt? Dat willen wij voor deze keer wat door de vingers zien, jongen. Ik ben die jongen heel net, ja. En ik wil helemaal net wat meer op zitten te smoken. Ik wil graag dat je hem oppakken. Oppakken? Waarom zou mij oppakken moeten? Ik bedoel, dat heet je tieren best uit zin, hè? Ja, ik moet je dadelijk zo aan het werk en dan kan ik je hem net bij broeken, ja? Hé, als je hier aan het werk zoals is, doe je wel verkeerd, ja? Want die maat binnen krijgt dat een opzetten. En hast die lezens en die overal wel bij die. Voor mijn werk hoef ik heel gelezen en overal. Nee, ik zou het luist hebben willen. Als het nog wat in mij zei is, dan sta ik nog eens een keer Joost in mij zei. Hé, maar ze is dood en ik ben je jongen. Net dat ik nieuwsgierig ben, hè? Maar wat voor werk zullen? Je dan wel? Ik kom hier voor zaken, ja? Ja, dat begreep je hem dan heel dan geen hoofd van. Ja, er binnen nog mensen die bekommeren je harten op de vooruitgang van deze regio, hè? Maar ja, een stel langherige nozems liggen Jim, die begreep daar toch helemaal geen hout van. Nee, ik ben van doel om dit stuk roeg te zoen naar een schitterend bungalowpark. Met jure villa's onder het wetter, PV'tjes graven, kabeltjes bouwen, maatje en huppakee, bouwen. Bouwen? Hoe is je nou bouwen? Dus ik krijg is dat iets vandaag? Nee, dat zei je toch omtrent goed wie is omtrent? Deze kraag is nog net van mij, nee. Maar ik hoop je dat door het door een stiefkwartier koos is. Ja. Ik ben van doel om hier met de eigenaar te komen praten, hè? Over de verkoop van deze route. En zat hij er nou bij leidt, hield geen cent opsmitten zal. Schande, schande, schande. De enigste die ervan profiteren kunnen, dat is een stel langherige nozems. Maar als ik hier naast het kleer ben, dan wen je, recreëer hier een goed 600 man het hele hier terug. Mam, je moet ons geen haast wen je. Dan wist je om eens opfretten, zo de...
dat ze het huis kocht, hè? Ik bedoel... ik bedoel... daar ben ik inmiddels voor. De oudman stier er in elk geval op om hier het peteer ter plaatse te houden. Maar zijn vrouwtje erbij, hè? En ik heb wel begrepen dat hij al aardig in de beestjes raakt. Dat een witte verkeep voor mij alleen maar makkelijker. En hij houdt van goede landbouwgrond. Dus ik heb hem maar gezegd dat wij dat van deze groen maatjes zullen. Nou, oppakken, ik ken je hem hier nou net bijbroeken, hè? Oppakken? Oh, hey, dag, kom maar verder, hier ben ik. Kom maar. Nou, oppakken, hè? Ik bedoel... Oppakken, ik bedoel... Jo als grut zakenman, jo kan dus mooi even leren hoe het jo straks alweven, hè, mijn peer van zulke onnozele mensjes. Ach ja, nou ja, als het vak nog eens van achter vak wel leren wordt, jongen, dat kost maar eens langs op kantoor, hè? Ja. Maar nou even, Fut, dat wieren we toch zo praten? Hier, mevrouw Kopijntje. Dat wieren hier al, hè? Ja, nou, mooi. Meneer Kopijntje. Ja, dag meneer Nijdam. Lief dat jongen hier binnen, hè? Ja. Ik denk, ik laat mij, Jim secretaresse, laat ik mij Jim even ophellen, want dat is toch zo het laatste beetje service wat ik kan bieden kan, hè? Jazeker. Ja, natuurlijk. Best bedoeld, Nijdam. Maar ik kom hier alle week wel een keer. Dat ik ken Paul zelfs ik nog maar fine, hè? Vanzelfs. En ja, zonder jou alle charmantste assistenten. Hink je mijn kwartier, ja, dat wij ze kent. Want, ja, het is nogal vrij weer in de kragen en ze blijft steeds maar er hakjes in de schere versen. Ze weer er net heel dol op klaar, zo te zeggen. Nee! Meneer Nijdam had mij net goed uitlijnen ook voor oort bij uw tassoen. Ook dat weet niet, ik mijn Benetton lezen van alles. Zit ik heel goed bij dit ensemble. Deze zin grif beter west. Dat je je wazen direct net zo uitzongen. Mijn wat? Je wazen. De trekspatten zet je op Trent aan het kruis, hè? Mijn gloed naar een crush op cruisepanties! Heel nou naar de Filistijn! Daar krijg je zo'n mooie rekening van Hendrik Jan Nijdam! Dat zal ik niet zeggen! Ongelooflijk! Wist je wat? Dat zal ik op een hele plezierige wijze bij die goed meid. Josephine. Vind ik zo leuk! Hello! Josephine! How do you do? Do you remember? Like I remember you. Oppakken, Jim, dat wieren we nog zo praat. Ja, leuk! Kom maar, jongen. Ben jij weer ik? Hey! Dat is een mooi plankje, net. Hey! Haha! Pakken en beppen! Hey, je bent hier even maar uit. Waar je kent, jongen, in einde vind je hem je grif. Ja, dat was dat nou. Ik wil kijken. Ja, zeker. Hoe is het? Ja, best. Je bent familie, hè? Ja, zeker. Nou, Kalle is een paar aan bijbezitten van u. Kijk hoe dat er net aan de kleur hier. Oh, wat lelijk! Nou, Jo, het is ja. Nou, je praten nog maar even, hè? Dan zal ik nog wat met juffrouw Struiving gaan lezen. Ja! Ja! Hey. Sis. Vist toch dit nou een mooi plakje of vist toch dit een mooi plakje? Ja? Ja. Heel mooi. Poek is gek om die geweldige plan te verwezenlijken. Ja. Daar had ik echt een noosje voor, Hendrik, ja. Wat moest je weer bouwen? Nou, een bungalowpark, ommers, dat wist wel. Oh ja. Hey. Sis, wij moeten wel even op ons iepenst wezen, want ik denk dat ik mij niet eens correct wat verpraat heb, zien hoor, die jonge leur. Ik wist net dat er een pakerszus erbij weer van die oude Kopijntjes. Oh. Hey, wist wat? Lid mij het wit madwan. Zo doen we dat toch altijd, hè? Ja, Zo de win, ja. ik de daad. Nou, zal ik ze maar even ophalen? Meneer, mevrouw Kopijntje. Nou, kom maar, hè? Ja, geef me daar even verder. Nou? Wat is het een mooi plakje nou, vrouw? Een prachtig plakje, Tamme. Heel bijzonder, hè? Dat mijn vader dit 100 jaar Lina kocht had.
En dat het nog altijd uw familiebezit is. Eens vind ik dat dit gebied zo bloemen maakt, dat het nou is. Dat had gelijk. Maar kunnen wij de fruit gaan keren? Ik denk het net. De vrouw die had verlet van landbegroen en grein. Dat wist toen lieke goed als ik. Ja! Nou, zo meteen nog maar even een keer. Mevrouw Verpeitsen. Ja, je lekker zien. Zeg, ik gaf dit al je nog eens goed oereiden, hè? En ik denk dat van deze prachtige krachten, dat er hele goede landbouwgrond van de meidsen is. Jazeker. Zeg, als je de ontvettering goed regelt, maar wat veertjes te graven. Juist. Dan zou je ook hele goede landbouwgrond krijgen, maar bij een protte opbrengst van molken en vlees. Ja, molken en vlees. En meneer Koepijnse, dan moeten jongens weten dat in Afrika, in Biafra, dat er zo'n lietse bandjes binnen die dit heel nog neer te eten hebben. En dan ben je ook mooi verantwoordelijk van die opbrengst om molken en vlees. Paken, hij wil hier heel nog in Laan en Grijden over mij, hè? Hij wil hier een groot bungalowpark del zetten. Dat heeft u ons niet eens correct. Is dat zo, mij dan? Nee. Maar dat is helemaal het oors als goeie grijden. Nee, vanzelfs net. Nou ja, ik bedoel, als na een onderzoek misschien blijkt dat de grond net zo geschikt is voor landbouwgrond. Ja, daar zullen we gewoon proteïeld in stutsen, wat je begrepen. Ja. Maar je lowe dag zo langherige nozen net, maar er zit helemaal geen verstaan onder dat hier. Dat lowe je dags net. Ik geloof dat ik jou al aardig begin te begrijpen, meneer Nijdan. Nee, dat mij we net verwachten met zo'n snotboos. Juist. Nou, weet je wat? Teken jou Jere dan maar, hè? Ja. Jere, hier bij het kruis. Ja, op het kruis. Ik twijfel. Ik ga juster wel zijn dat ik deze krachten maar de tijd van de hand van moet. Maar nou waar je staat staan en ik jouw verhaal goed jij, weet ik net. Als ik er al aan taal ben en verkeer je jou de krachten. Ja, maar dat gaan wij net aanpraat. Jo willen deze krachten verkeerpje. Dat ga jou zijn. Ga ik mijn juster de vingers blauw typt om een prachtig keercontract op te stellen en dan willen jou het kontje ervoor wij winnen? Dan ga ik wel een naam aan brutsen, ja? Dan ga ik wel kunstsnel verkeerpje matten. Daar krijg je ook rekening van. Moet je dat maar weten? Blien type, bezit net type als een blien hinder. Dit is heel snel verstaan van denk, hè? Dat je me eruit jammer als oermeisje? Dat moet je weten. In mijn functie wil ik een representatief uitzien. Nou, dan zoek me de nail maar eens knippen. Ik is wel een maar wel een representatief Sorry, erop. Zak en Ponda. Mevrouw Koepijnse. Ik kan me wel voorstellen dat jou spiet dat jou deze kracht verkeepje moet, hè? Ja. Er is emotionele waarde van jou en het is spietig dat jou hem net meer onderhouden kan. En daarom, meneer Koepijnse, daarom. Jou, ik krijg een goede prijs voor. Zeg, hij betel ik er eerst volle voor. Maar, ja, zo ben ik nou hier keer. Zo is hij. Dat is ik zo. Vanzelfs moet ik de krachten verkeepje. Juist. Het wordt mij te volle werk. En die vrouw en ik ben de jongste nek net meer. Nee. Maar ik weet net dat ik aan mijn jou verkeepje. Jo willen er meer geld van hebben, schat. Dat zult wezen. Dat is het. Ja. Nee, het gaat mij net om het geld. Geld is maar dik wordt. Juist. Ja, dat zissen ze vanzelfs alle keer, hè? Leer mij de meesten kennen. Zes dat wel. Dat kennen meesten zoals ze raar in een overzinnen, hoor. Ja. Meneer, mevrouw Koepijt.
Oh ja. Ja. De eegjes is dicht. Hè? De eegjes goed dicht. Net stikken wie het wel, hè. Nou langzaam omdraaien. Langzaam, net de hut. Draaien lietse stapjes vooruit op. Ja. En dan moet je horen zien, hè. Het materiaal staat al klaar. Hè. We kunnen goed aan beginnen. Wat een goede landbouwgroen. Wat met dit? We gaan er neer tekenen, hoor. Ja, nee, maar ik bedoel... Wat doet dat grote materiaal bij mij in de kragen? Ja, maar je hebt nog gezegd dat je het verkeepje wonen. Ja, mij tekent wie zo duidelijk als wat. Nou moet je net weer omdraaien, meneer Kopijn, zo zou het de zaken dwalen. Paken, liet je toch net verkatsen tot is het wel opblazen, kijk eens. Liet dit gebied maar mooi saaieren. Zoveel natuur is er al net meer in Friesland. Dit is het eerste gebied waar de wanskrobben nog in voorkomt. Jo liet jou hier als dat hekjes uit de salangheer genozen. Ik bedoel, als zo hier zou kijken, de hele fruitkoop van de regio twee keren kennen. Jo snappen er ik geen hout van, hè, meneer Nijdam. Het gaat net om dat in een stomme vogeltje. Het feit dat dat in een stomme vogeltje hier naar voren komt, bezuurt dat de natuur hier naar voren dicht is. En als de wanskrobber hier daadwerkelijk naar voren komt, bezuurt dat ik dat er nog een heleboel grutte en lietsere besten in dit gebied libje. Een van de laatste rijdsompen van heel Friesland. Zo kan ik je misschien het intinken, meneer Nijdam, maar het dorp net zo lang meer, of de beestdom het meer verlet van natuurgebieden als van bungalowparken. Dit gebied het eeuwenlang in bezit wist van de Kopijnses. Ja, het is oergeen van heid op zon. Ja. Dan moet je nog ergens een ijzeren speerpunt lezen, hè? Met een echte Kopijnse magische geneeskrachtige kracht mee oproepen kan. Oh ja? En dat, meneer Nijdam, dat wil je bedobje om er een keppel bungalows op deel te zetten. Op dat je stonken moet, meneer Nijdam, dan moet dat komen van de roege dong van de boeren en net van de rieke stonkers uit het westen. Mooi zijn, Tamme! Tamme, jongen. Ik ben er stil van. Daar staat het allemaal onder het Gruttenbos hier herbergist. Maar ik wist het wel. Jo bent een echte Kopijnse. Wat zijn stoot jou? Ja. Tamme jongen, wat ben ik blij dat ik dit van de jaar. Kom je. Paak en Beppe, als ik haast kleer in mijn studie heb, dan zou ik graag op dit gebied passen willen. Maar als je het nou echt verkeepje willen, nou ja, dan vinden we daar griffen een goede oplossing voor. Meneer, mevrouw Kopijnse, die oplossing, die bied ik, jo. Ik ben baas om mijn eigen groen. En wat ik met wel wil, dat zal ik zelfs bloed meidje. Daar ben ik hem net vernedig. Misschien ben wij wel wat te hastig geweest, dat spijt mij dat. Dat je hem te hastig bent, dat is wel duidelijk. Ja. Hoe door, joh? Ja. Dat grote materiaal van mij in de krachtendel te zetten. Ik wil dat er die jood naar mij hellen wordt. Ons maatje er werk van. Als je dat maar in de gaten na. Meneer Kopijnse, die kragen, ik bedoel, die is van jou, dat materiaal. Dat moeten wij. Vult maar het ding. En dan heb ik hier een opdracht van jou vet. Daar is hier. En twee is dat ik nog met mijn vrouw wil lezen zal hoe wij zeggen. Ja, vanzelfs. Je moet lezen maar even, hè. Ja. En weet je wat? Dan hoop ik al dat wij boeren een sleutel krijgen, hè. Ja. Zullen we dat nou praten? Ik denk dat wij er in Peertuil nu binnen. Is dat zelfs jou? Dat denk ik. Dat hoop ik dan maar, hè. Ja, hoop maar jou dat gaat. Want hoop dat leven is dat zo? Juist. Paken, joh, verkeep je, die krijgen het al net aan die dag beduk, wel. Ik bedoel, die vent die roept alleen maar yield. Ik vertrouw die vent van geen meter. Als Paken de krachten verkepen naar Barren en Protte hield. En de zoen in Paken en Beppes is ik wat verkraaien kan. Als Paken de kraag gewoon hem verkepen, dan word ik een cent van haar. Ik ben blij dat stoten zou teenstammen, jongen. Nou ben ik er wel wist van dat er echt door die komende generatie goed op de kracht gepast worden zal. En ik steen die man ik net. Hij is mij te glad. Wist ik net jou? Waarom zou wij de kracht dan aan hem verkepen? Om het heel te goed net het wan. Wij kunnen schoon redden. Ze is maar correct. En was het ook correct, zoals Tamme. Deze kragen is al eeuwenlang familiebezit. En je laat een stuk familiehistorie van Komsa. Ik vind dat deze kragen zou bloeien mag, als dat er nou is. Dat is heel nou gelijk. Ik vind echt dat deze kracht bloeien mag, zat er nou bij lijkt. Maar we moeten al wat, die jaren beginnen te tellen. Ik ken het werk zelfs net met wat. Waarom vreeg je het Frieske Geer net? Ik bedoel, zij past je goed op het natuurgebied. Zij die werkt het om eens bij het Frieske Geer. Vreeg je hem?
Dan zei ze maar wat. Wat stom, dat ik dat zelfs net betocht had. Maar dat zou een poolbeste oplossing wezen kennen. Ik zal als dadelijk Tobias skillen en vregen naar de mogelijkheden. Precies. Want als het Friese geer de kracht aankeepje wil, dan wordt het goede post. Dat is wel wist. Ja. En ken de naam Kopijnse besteenbloemen. Dat zou mooi wezen. En als de tijdskil dat ze 4 is, dan kan dus Jeske jij uitstruiten. Oh, Beppe. Zeg, wat zijn we? Dat was heel nog gelijk. Zij toch gewaaid. Meneer Nijdam, Ja. wij binnen eruit. Oh, dat is mooi. Ja. Nou, je kunt hier tekenen, hè? Ja. Bij het kruisje. Bij het kruisje. Ja. Wij hebben besloten dat wij de krachten net aan jou verkepen. Huh? Wij willen dat dit gebied bloedt, zodat er no bij leidt. Ja, maar dat kan je net maatje. Je hebt toch zo'n van... Je liet je eerder net hingen, jongen, dat langherige tuig wat daar in de bosjes leidt. Bespottelijk. Iedereen bent bespottelijk. Alleen nog maar omdat je een stukje oud is en is met... Weet je, mijn hocus pocus. Maar wat je... Hendrik Jan! Wat? Je lijkt wat! Wat is het? Echt weer! Hout? Dit is echt Jilburg, niet zeker! Voorzichtig. Abloed, het is van mij! Nee, voorzichtig. Abloed! Ik heb niet zoet.
Sisa, ik ben er weer. Tobias, waar bist du geweest? Straveres. Joje, ik kwam toch straks bij mij, wat toch Joje? Ik moet even zien als du die magische gejeften allemaal in de macht heeft. Maar dat is wel in de waterhek was, jongen. Hoe bedoel je, joh? Du hast die Famke goed behandelen. Moest er al om denken dat ze die net weer aan die speerpunt zit, want dan brandt ze haar weer. Maar ik ga weer strieken. Hier. Oh, ik ben voort. Maar ik heb het bierkratje maar even weer omgebracht. Dat past beter in deze tijd. Tijd is een cirkel. Tobias! Hier. Tobias! Ja, hier. Tobias! Wie is er eigenlijk? Hij is zo goed naar de fitness, man. Wie is het? Een oeren, zei het. Wat kent er al een protte barre in een oeren mensketiet. Maar daar heeft hij net verveeld, hoor. Ah nee, maar wie is er nou in een krek aan het praten? Want ik jij er wel wat, maar ik zeg alleen nog die maar. Oh, dat we Jappie de aarzieker. Als er verlof heeft uit die kliniek van hem, uit Lauwert, dan komt er hier wel eens een deel om te zien hoe de boel de voorleidt. Dus dat is Jappie? Ja. Vreemdmansje. Hij komt erom, vreeg het hoe mij met diert, shut even een plak op mijn kont, shut me eens gek hoor en hij giet een fut. Kijk, of wist hij dat ik me kijk baant giet? Dan kan hij toch heel nog niet weten of of zo hij u bestruind had. Sylvia, er binnen meer apartelingen als mij alleen nog, hè. Maar ik ben er echt efter komen wat die tekens beschutten. Broek net meer dan als nodig best. Het heeft eeuwenlang in bezit wist van de Koepijnses. Een van mijn voorouders die had het vertuteerd gelitten en toen heeft het weer omgevoerd. En dan ben ik tegen blij om. Maar net daar ons zitten, hè, want ons baas die weg. En nou dan? Een echte Koepijnse, die baant hem hier net aan. Maar we banen er wel eens in. Maar we moeten nou wel weer naar de keten. Jan Hendrik, wie op bang? Dat is verzopen geweest. In de sompe van de kragen.
wij gaan nou.